Een spannende dag vandaag in de politiek. Vanmiddag is gestemd voor de nieuwe Eerste Kamer. Alle 572 statenleden in ons land die brachten om 3 uur hun stem uit in hun provinciehuis. In het gouvernement in Maastricht mochten 47 statenleden hun keuze kenbaar maken. De verwachting is dat de meeste statenleden stemden op de partij waarvoor ze zelf ook gekozen zijn eerder dit jaar. Maar omdat er 8 restzetels te verdelen zijn in de Senaat, kan het strategisch interessant zijn juist op een andere partij te stemmen. In de studio politiek verslaggever Jos van den Broek. Ja, Jos, ook voor jou is het hogere wiskunde. Ik zie allerlei boeken en dingen voor je liggen, papieren. Dan de Limburgse stemming, want daar was je bij. Hoe ziet die uitslag eruit? Ja, geen verrassingen kun je zeggen. Iedereen heeft getekend bij het kruisje. Dus al die partijen hebben precies, zoals je hier kunt zien, de BBB heeft 10 zetels in de Staten. Die hebben ook 10 keer gestemd op de BBB voor de nieuwe Eerste Kamer. Het CDA 5 keer. En zo kun je het hele rijtje aflopen. Er is natuurlijk wel een enorme lobby geweest. Vooral voor de lobby voor de partij Lokaal Limburg. Die hebben 2 zetels. Of die niet hun stem aan een andere partij zouden kunnen geven. Die hebben uiteindelijk voor de onafhankelijke fractie gestemd in de Senaat. Dus ja, het was eigenlijk de spanning zat meer aan de voorkant dan tijdens het stemmen. Ja, een koehandel, waarbij dus de partijen op de eigen partij hebben gestemd in de Senaat. Heeft dat nog gevolgen ook gehad voor de Limburgers die in die Senaat zitten? Nou ja, zoals wij nu weten zijn er 3 die in ieder geval zeker zijn van hun plek. Dat is gouverneur Theo Bovens, oud-gouverneur Theo Bovens voor het CDA. We hebben Grom van Strien voor de PVV uit Arsen. En we hebben Eugène Heijnen van de BBB. En dat zijn in ieder geval 3. Dan zijn er natuurlijk nog een aantal die ook iets met Limburg hebben. Bijvoorbeeld heb je Carla Mone van D66, komt uit Tungelrooy, woont nu in Brabant. Je hebt er nog eentje trouwens, Partij voor de Dieren. Hanneke Smeets, die komt uit Buchten, die woont in Den Haag. Ja, het is maar net hoe je de definitie noemt. Er zijn er in ieder geval 3 die echt geïmmigreerde Limburgers, mogen we precies, zeggen. Er zijn in ieder geval 3 die keihard in Limburg wonen en ieder weekend thuiskomen. De BBB ook daar de grootste, 16 zetels in de Senaat. Hoe gaat die partij zich opstellen? Nieuwe partij natuurlijk, in Den Haag. Die partij is nieuw, die komt van 0 naar 16 meteen. De grootste partij heeft een enorme machtsfactor daar in één keer. Stelt zich constructief op. Maar jij zegt, wij hebben wel heel duidelijk onze mening over stikstof, over de spreidingswet. We willen met iedereen praten, we willen naar iedereen luisteren. Maar als het ons niet zint, dan gaan we niet mee. Eugène Heijnen uit Margraten is een nieuwe senator. Hij zit nu nog in Provinciale Staten, gaat naar de Eerste Kamer. Ja, en hij verwoordt het als volgt. En wij gaan zeker niet dwars liggen. Hè. We willen geen antipartij worden. Maar we willen wel zorgen dat de wetten zorgvuldig en goed uitvoerbaar tot stand komen. En dat betekent stikstof is een belangrijk onderwerp voor BBB bijvoorbeeld. En wij zeggen niet, we zijn tegen maatregelen. Maar het moeten wel de juiste maatregelen zijn die bewezen effect hebben en die goed uitvoerbaar zijn. Jos, je zei het net al, bekend gezicht natuurlijk in de Eerste Kamer. CDA-lijsttrekker Theo Bovens, oud-gouverneur, die kreeg 5 stemmen van de 5 Limburgse statenleden. Veel steun heeft hij dus. Hoe gaat het CDA zich daar opstellen? Ja, het CDA heeft het geluk dat ze 1 restzetel hebben binnengehaald. Dus die gaan er volgens mij van 5 naar 6, als ik me niet vergis. Ja. Die stellen zich natuurlijk ook constructief op. Die zitten natuurlijk in het kabinet in de Tweede Kamer. Moeten natuurlijk ook in de Eerste Kamer natuurlijk de meerderheid zien te houden. Ja, en dat kan dadelijk in die Eerste Kamer over links of met de Partij van de Arbeid en GroenLinks of met de BBB samen. Ja, en de oud-gouverneur laat zich daar eigenlijk wel niet over uit. Die zegt, het kan alle kanten op. Ja, ik heb daar nog geen voorkeur aan. Het gaat natuurlijk gewoon over de voorstellen die langskomen. En het begint ermee dat het goede voorstellen zijn. En dan als dat goede voorstellen zijn, dan gaan wij wel koffie drinken, zeg maar even. En ik denk dat er meer koffie gedronken wordt dan ik ooit had verwacht van tevoren. En ik spreek geen voorkeur uit voor links of rechts. Nee, zeker niet. Hij ontpopt zich als ware politicus natuurlijk, Theo Bovens. Er werd met spanning toch wel vanuit het kabinet natuurlijk, dat toch al onder druk staat, gekeken naar deze verkiezingen. Wat betekent de uitslag voor het draagvlak van Rutte 4? Je kunt zeggen, dat is een kleine meevaller. Ze stonden eigenlijk op 22 zetels in de Eerste Kamer. Je moet er dus 38 hebben om een meerderheid te halen. Er zijn nog 2 restzetels zijn bij de coalitiepartijen terechtgekomen. ChristenUnie heeft een restzetel gekregen en het CDA. En het mooie is van het CDA dat die restzetel hoogstwaarschijnlijk naar Madeleine van Torenburg gaat. Op dit moment gedeputeerde hier in het provinciehuis. Die stopt ermee, die kan doorstromen naar de Eerste Kamer. Heeft ook Limburgse roots, dus dat is op zich goed. Dan heb je de 24. Om een meerderheid te hebben, heb je er dus 38 nodig.
20. Nou, dat kan dadelijk met de 14 van GroenLinks en de Partij van de Arbeid. Of dat kan dadelijk met de 16 van de BBB. Het is en blijft wankel, maar je hoeft in ieder geval niet de toverdoos open te halen om tot een meerderheid te komen. Je kunt eigenlijk of met de BBB in zee gaan of met de één fractie GroenLinks Partij van de Arbeid onder leiding van Rozenmuller. Dat maakt het wel wat makkelijker om te regeren. Maar ja, het blijft gewoon een hele wankele basis in de politiek. Ja, dat gaan we de komende tijd allemaal meemaken. Joost, dank je wel.